Zondag in het oosten nog regen, in de rest van het land geregeld zon. Dit was het NOS Journaal. En dit is Omroep Friesland met Nijs. Friesland Campina verwacht het dat ze dit weekend aan de slag kennen met het skimmaatje van het Siesmakerij in Gerkens-Kleester. De brandwacht is daar voor de vierde dag uitgang met blussen. De deal van de fabriek dat geen brandwet het binnen Joert voor een pad inspecteert. Het zucht er nu dat het Siesmakerij nog in redelijke staat is, maar het kan net goed beoordeeld worden als dat de boel goed skimmaken en testen is. De politie op Vlieland heeft 10 jongens in de leeftijd van tussen de 16 en 18 hier van het eiland uitzetten. De groep in Noord-Holland zwargen de oude dagen van een soort oerlijst op het eiland. Ze draaiden ze bij haar vakantiehuisje Loerde Muziek. Ik bij een nestlezende camping zwargen de jongens van Loerds oerlijst. In het al horecazaken voelden ze personeel en klanten lastig. 2 groepsleden werden agressief en kregen daarom een takkingsverbod opline. De politie heeft na maar de ouders van vakantiejongeren besloten om ze op de boot naar huis te sturen. Oudspelers Bert Konterman van Cambuur en Dennis de Nooijer van Heerenveen binnen Joert presenteert als assistenten bij de KNVB. Het duo zullen Michael Reiziger, Sonny Siloy en Martijn Reuzer assistent worden bij de Verskate Nationale Jeugdalvertal. De benoemingen komen op de dag dat de complete nieuwe ster van het Nederlands alvertal officieel presenteerd is. Guus Hiddink is nou bondscoach en Danny Blind en Ruud van Nistelrooy die binnen de assistenten. Het waren er nog flink wat zinnen, temperaturen tussen de 24 en 27 graden. Er ziet een zwakke wind en die komt uit zuidwestelijke richting. Morgen op een ijszinnen en dan nog een paar graden warmer. Komt er wel meer bewolking. En letterlijk beduiden ik kans op een Rijn- of tongerbui. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. No top lege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword mat voort. Nou met kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Kom nu naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Allprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Het idee is dat Smilecore sterker bist. Dat er iemand is als verderworst. En het mooie ook als Jost wat mogelijk is. En Smilecore om van de simmen te genieten. Om van alles te ondernemen. Smilecore sterker in Friesland. Rabobank. Bakboord voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Smilecore sterker. Rabobank. Sponsor van het SKS Koetsjesiel. Deze zomer bij Plus, alles in de tent 50%. Zoals deze week, Plus koffiepads, nu voor maar €1,38. Dat is 50% korting. Ga voor deze en nog veel meer aanbiedingen snel naar Plus. Plus geeft meer. Waar had er nog dan zwemmen in Zwembad Stiens? Ja! Maar waarom naar Stiens, mam? Zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Van Jim met verwarmde boetebad van 28 graden en leuke attracties. Mem in bubbelbad en Heid mooi op het terras. Sportcentrumgreen.nl. Ajo, lekker slet. Bennerie de Boer, goed wat en het joer. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele dijk voort. Sportcentrumgreen.nl. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €390. Expert begrijpt het.
Kom ik naar Itzenga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vinden je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzenga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Mathieu Klasse meubels ha. Ga dan naar Itzinga. Wat dan rookt er net krijgt waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Mathieu Klasse meubels ha. Ga dan naar Itzinga. Itzengameubelen.nl. Dambeton. Verskate soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder de Spiekerboor in Akrum. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Was het vannacht te warm in bed? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Waarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Haima en Hielkema. Simmer in Friesland. Bij Harm Wijstra en Diana de Groot. Wordt het Douwe Grauw of wordt het toch nog Douwe Snits? De spanning neemt ta voor de laatste wedstrijd van het kampioenschap van het SKS Koetsjesielen. De beelden die binnen te zien bij u op omroplive.nl of de Dijtelevisie. En jou kun je favoriete scootje aanmoedigen met de hashtag Simmerfjetje. Hoe dicht lezen ze bij elkaar daar bij de startlijnen, die twee matadoren? Ja, die lezen duim bij elkaar. Ja, hè? Het weer duidelijk te zijn. Ja. Je hebt hier al een beetje te zijn vanzelf te wezen al eerst. Dan trouwens het Sjerkstra, die zei Douwe kennende. Dan zie ik het er snits op. Nou, en ik ken niks als dat door ze ik. Snits lijkt wel heuger als grauw. Snits lijkt heuger als grauw. En dan lijkt daar onder lang waar. En daartussenin zie ik het nou. Grauw zie ik het daar een plakje. En ik zoek even op het klokje. Dan is het nog een lietse minuut. En dan sukkel je wel, ik ga stadig natuurlijk naar die startlijnen toe. Want een hele soort wien is er net. Er ben er al een aantal skippen. Dat hebben we natuurlijk volle vaker zien deze gaande wedstrijden. Dat er een soort mensen remzakken, putsen erachter gooien en begonnen uit te gooien. En wie sjoggen er op 40 seconden. 40 seconden, vreek Henk een beetje naar voren te slopen. Want dan sjog even naar Snits. Dan komt hij toch verrekt dicht op die startlinie, hè. Ja, nou weet ik het nou eens net. Dan lijkt het wel dat Snits al over de startlijnen dreun is. Ja, ik weet het net. En door die oren dat dan ik, want ik zie dat onderste tonsje net meer. Ik zie even naar stiekem zelfs even naar startkorter. Ja, dat zou dan toch net heel nuffelijk zijn. Henk kan nou eens een beetje naar voren varen. 14, 13, 12... Nou, 10 seconden. 10 seconden. En als je een start tonen, dan is het net als mij, is Snits over de startlijn heen. En dat zou ik, wij kennen dat drachten, maar dat stond erom. Dat is een schot. Individuele terugroep, nummer 12 en dan had Snits een valse start. Dat snap je toch even werkelijk wie je net. Daar snap je helemaal niks van. Nou weet ik. Douwe vissen voor Snits had het je vaker op de Snitserbarriën. Dat er laatste starten en dat er dan ik nog won. Dus alles is natuurlijk mogelijk. Maar dat je nou in dat veld lezen, ja, en dan mag je dus wijsje te komen. Dan kan er net een kant uit. Ik denk dat ze om het duvelkater weten dat ze vals binnen. Zie ik de bek. Wie zorg ik dat Drachten weer omgeet? Waarom, weet ik net. Misschien had hij toch dat hun ik vals binnen. Want dat zei ik al, dat ziet er wel, wie wil knikken op een kant. Maar daar ziet Snits correct voor. Maar in elk geval, nou ja, we pakken dan maar even een scoortje dan. Even naar je grauw. Nou, die lijkt er natuurlijk, ja, hieronder bij die startlijnen. Want ze winnen er natuurlijk al geld betierd op. Die lijkt lang waar onder grauw, Huzem. En dan draait Snits ervoor. Het Jereveen wordt zijn. Je doet de middenweg. Akrum. Sjen hoe die doet, als ze er nog een tuigje op had, het lijkt het alles hard te wijzen. En dan hebben we de Jouwer. En dan hebben we naar de Zuidwesthoeken en Jenne Woord. Die je heel goed bakboord bij die Bobbenwiense tonnenwij is. Maar ja, leidt het dan. Want het is natuurlijk een heel groot cruiserek.
helemaal die slitsen maar hoe een lang cruiserrek en dan ik een heel lang voor een wieserrek. Maar we zien nog steeds dat douwe visser voor Snits jaren hun thuiswedstrijd. Nou dus wij weer omgaan op het contraskip onder Biedeline. Wordt nog steeds het boot omhoog gehouden van Tolde. En Drachten is ik weer omgaan. Ja, had die het misschien net helemaal meekrijgen, ik weet het net. In elk geval, die staat nou ik op nee, maar dan met Snits. Maar als ik het zo uittel, maar die had hij nog wel zeker al een minuut nodig om nou weer over die startlinie te komen. En dan krijg je hier uit de middenweg, bij de Akkerem Zielensjo, dat hij een brieske krijgt. Die krijgt de gong te pakken, leidt bakboord, leidt ik een beetje vrij in de midden, beetje voor de jouwer, had er net zijn protten de les van. Dus die kan de krek wat onder uitsukkelen. Ja, en dan werd ik me dus ook al afvregen. We gaan natuurlijk zien dat de beide douwers Grauw en Snits elkaar opzachten. En werd ik nou eens keer naar wie gaat, dat zei ik al, Lemmer en Jennewaard. Want uiteindelijk ben dat Lemmer, zit wel een aantal punten verschil tussen natuurlijk, maar die zo een bedreiging van Jennewaard wijzen kan het vat het tweede plakje. Jennewaard lijkt nou nog een beetje voor, Lemmer lijkt wel heger, maar in elk geval, daar zit zo'n punten tussen. Dus daar zou ik een knap wat aantal plakken tussen zetten worden. Maar Jennewaard lijkt misschien een beetje voor. Wie zal Ljouwert ik erbij gaan? Ljouwert. Nou, ik weet net wat er al hier aan de hand is. Het is wel een beetje nu weer al hier. Die hebben natuurlijk jet op de routebespreking. Dat ze zeker van doel winnen. Als ze een valse start maken om de Japaner erin te hingen. Dat denk ik dat ze hier de kundigheid wel hebben hier op Snits. Die natuurlijk een hele soort wedstrijden organiseren. Maar het is dus nog net nodig. Maar er zijn sowieso 3 skippen die dus weer omsuttelen. En wie zie ik dat helemaal in het achterveld weer een beetje bedaren is. Die het stuurbord voortgaat. En dat zou ik het jaren vinden van, die nou ik een klap oer met een stuurbord voortwaart en gaat. En uiteindelijk de bakboordskippen, die skarrelen daar dan heel licht verdeel. Maar in elk geval, jere, uit de middenweg. Dat ben dan de jouwer Dirk-Jan Rijenga en Pieter Meter van Akkerem. Maar het is een heel lang eind naar die boppenwiese tonnen. Jere op een snitsen maar dit lichte brieske.
laatste had ik wel eens live bij Omroep Friesland zongen Shy Coltrane, Go Like Elijah. En ik heb vernaam dat ze in Kwatten nog een keer naar de studio van Omroep Friesland komt. Maar scootjes zullen ze wel niet hebben. Wij hier al hier wel bij de Snitsen, maar hoe luidt het erbij, Gjalt? Ja, bliksem. Nou, ik zit gewoon eens even te tanken. Gewoon zo, even van de voeten wij te tanken. Dan denk ik, Snits maakt het nooit in een valse start. Is uiteindelijk onlogica. Is uiteindelijk haast net te betanken. Grauw, die zielt natuurlijk op Snits. Zo het een trucje van hem wijzen. Hij is vaker uit laatste wij is er hier eerste worden. Het is natuurlijk een enorme grote gok, maar zodra het mij opzet zin die in hebben om te zeggen ik maak je een fout startje, dan ben ik Grauw in elk geval net bij me in de buurt, want die ziet hem nou natuurlijk achter op het kontje. Als er zitten bloed is er kampioen. Makkelijk. Dat weet de hun ook. Dus wat doe je dan? Ja, dan doe je misschien wel een hele riskante gok. En dan denk je, dan maar een lietsvalt stadje. Als je dat net doet, dan maak ik weer waarom. Dan zeg ik in elk geval net bij hem in het vaarwater. Niet krek, zeg ik dan naar Grauw. Wij zielden dan Grauw, die kregen meer over de midden en een verrekte goed. En die win die wif kwam weer wat. In dat winvlaagje gong ze voort over stag. Waar dus Pieter Meter van Akkerem leidt. Die liep het in eerste instantie misschien ik wel heel goed voor te lezen. En daar zit Grauw dus net 4 achter. Als dat zou dus lezen blijven zo. Als ik gewoon even zie wat Janne Woord nou leidt. Die uiteindelijk daar een bakboordslag heug bij die tonnenwij die in dat berend meng van de hele mannen nou in één keer bijleidt. En ik zie naar Akkerem, dan gaan ze bij Janne Woord en de hele mannen gaan ze een beetje meegang. De Zuidwesthoeken. Ja, sponsor om dat die stuurboot verdel kan. Die dwat het net aan, dus die flapt nou onder Janne Woord. Omdat die natuurlijk, de hele mannen en Janne Woord, die lezen allebei de bakboord. De jouwer leidt je dan ik in het middenveld. Die shot het zwerk ik al 3 die denkt van dit komt net goed. Dus ik draai maar, want de Zuidwesthoeken leidt dan uw bakboord ik, omdat de oren bij hem erom komen. Ja, en dan kan Akkerem daar uit het waldje, waar het net een kop room biem is, kan rustig trossielen verzeld. En in diezelfde hoeken, die slag zie ik het Snits ik op. Ja, en Grauw ik op. En als je op een Snits, die natuurlijk valt starten is, die leidt hier in de midden, wel helemaal achterom mij drachten, maar ze had de gong en de guy goed te pakken. En wie weet hoe skraal en scherp wat er zielen kan. En ik denk dat er het vaarwater hier ik verrekte goed kan. Dus, zou daar nog wat in zitten. Sas karrelen we heel rustig op bij, dus naar die boppen wie ze tonen. Maar ik ben aan wel eens nieuwsgierig, waarom had hier een valse startmeidje zoeken. De eerste keer dat ik jou ontmoet, ik keek in jouw ogen, ik weet het nog goed. Vanaf dat moment was ik meteen verkocht. Jij was degene waarnaar ik had gezocht. En ik dacht, nee dit gaat nooit meer over. Nooit meer over.
leuke nieuwe band. Sipke de Boer uit Warkum. Hij neemt die band Sip en zij kwam met dit nummer Zomer. Het is een prachtig gezicht, die scootjes die hier op wij binnen na die eerste tonnen. Maar ja, eerder al wat de sissen geldt, waar luidt voorop? Nou, het ligt in elk geval dat Akrum in eerste instantie voorop leidt. Die maakt het nou hier uit de middenwijk weer een slag op bakboord. Ik zie het niet correct, net 4 van ons snits. Die zit is te sjen. Hoe het veld heen. Grauw die leidt bij de wal en die leidt stuurbord. En dan komen er een vracht zwikskippen. Die jouwen rennen wordt de hele mannen. Die komen daar alle keer een bakboord aan zetten. Maar dan kan Grauw dus toch nog stuurbord verdelen. Snits, die zegt dat aankomen. Die dacht van, dan ken ik daar wel kruk. Juist onderzien bloeien. Dat jou op niks. Misschien varen deze wel op bakboord een beetje Grauw in het vaarwater. Dat blijkt dus net zo te wijzen. Dus Grauw is wel door de wingong. En zie ik het nou de route waar Drachtnik leidt op bij naar dat stadeiland. Daar ligt het momenteel een beetje meer de wind te lezen. Al die orenskippen lezen op de andere kant natuurlijk de scootjes. Krijg je wat meer versield en kapot zielde wien. Daar heb je wat meer de vrijheid. Kan ik zien, Drachten en Snits rennen vrij hut. En dan zie je, ja, Akrum die hier door de wingong is. Ja, dan ligt het in dat hoekje wel de zinnen even het wien een beetje daar wat op te fretten. En dan daar, waar Drachten en Snits lezen, daar zit wat meer gang. En Grauw, ja, die gaat dan nou wel stuurboord een heel lijn achter Akrumdel. Maar die kan deze slag misschien dan nog een heel lijn volhouden. Nee, die Bob en wie ze tonnen daar. Maar zo is het dus de strijd, wel voleindig gaande. En hoe is het dan met Lemmer en Janne Woord? Ja, Janne Woord denk ik dat een beetje verspielt. Niet krijgt, want de hele mannen leiden al Bob, hè. En dan zien we nou ik dat een Lemmer en een Woords eind, dat die ik bakboord van deze skippen verdeeld zielen. En de Jouweren en de Zuidwesthoeken helium ik bij dat heure kantje daar bij die hoeken boppen in wat meer wij, waar dus uiteindelijk ik een Grauw en een Akrum bij komen. Maar zo is het dus nog steeds net versield, want nu kunnen we dadelijk zien, als Drachten hier op het stadeiland daar, als die door de wind gaat, hoe het er dan heen leidt. Hoe goed krijgen ze hem daar uit dat hoekje. Drachten gaat nou rustig door de wind. Snits zit er een 50 tot 100 meter achter, dat ook zo'n beetje oppassen, dat zal ongeveer zo wijzen. Maar in elk geval, het lijkt dat daar wel wat meer gang leidt. Want Grauw leidt je dan vrij wel in het middenveld. Er is verder net één om hem heen. Dat heeft je natuurlijk een geluk, want dan hebben we de vrije wien. En dan kan je natuurlijk een beetje makkelijker je paard zieken. Snits, die het net aanwacht op Drachten, want die shot misschien wel aan Drachten dat er hem heel rond krijgt. En die denkt van, misschien kan ik daar wel bij aanpikken. En wie heeft je meer gang en wat meer wien. Die lezen nou ik bakboord. Maar ze zien dat het alle jaren stadig naar die boppen wie ze tonnen dat duwt. En waar zal er als eerste wijzen? Wordt dat Akrum? Wordt dat Grauw? Zou het een Drachten worden kennen? Wie let het nog even op een wachtje? En dit is wie een bouwvakker, het weer jouw echte hien. Zoals hoeren op een steger, bij Grietje op het hien. Gluren troch de ruten, als Grietje haar omklooit. Je moet er altijd bij wezen, voordat ze maar zuid nooit. Skip in de dwaan.
is wat dat is toch nou? Kom maar beneden gauw en de Britse poort die krijgt toch gauw van de buren een mooie vrouw. Hey, die is wat dat is toch nou? Kom maar beneden gauw en de Britse poort die krijgt toch gauw. Muziek van NNB Tieners. Ja, het wordt even voordat ze bij die eerste tonnen binnen geldt, hè? Ja, maar het gaat nog flat op. Ik zie het niet krek meer op de kant naar de stad en toen hoorde ik me even stil. En toen draaide ik me om en toen zei ik in de jouwer, en toen zei ik zien Henk en Geertje, ik zei van verrek, ik hier de jouwer even door de kapsje om, want die kreeg hier een vlaag door de midden heen. En dan liep het die. Verrek, liep het die wel op het eerste plakje te lezen, nevens me. Want Pieter Meter van Akrum, die shirt het al, die had al een beetje op hem del. Die denkt van ja, daar kom ik op dit stuit net even bij. De Zuidwesthoeken, dit stuurboord op Grauw aankwam. Grauw die het natuurlijk heel skraal zielen kan. Ja, en die stuurt maar wat op. En dan kan de Zuidwesthoeken er net verdel. Dan leidt hij wel wat voor, maar dan leidt hij wel onder Grauw. Jennewoord en Langwaar komen dan uit de hoeken daar van het startskip. Maar dan eet ik weer waarom, waar is Snits? Ja, Snits die natuurlijk achter Drachten draaide, onder en achter Drachten. Ja, en dan leidt Drachten op dezelfde kiellinie als Grauw leidt, maar een peerscheepslengte is daarachter. Ja, en dan kan je dat misschien wel bezieken. Snits had het net in, die toch van ik wil jij erachter wij en ik beziek je dan toch bij die orenslag. Wie zou nou Akrum achter de jouwerdel gaan? Ja, en die Boppen wie ze tonnen, die lijkt natuurlijk, wie hij er in je tichter op het starteiland lezen en meer in je daar op de grutte green en die kanten op. Daar lijkt dan de eerste Boppen wie ze tonnen, wij was de eerste hinnematten. Ja, en dan Akrum, get nou, stuurboord achter de jouwerdel, maar dan kan de jouwer nou de tonnen ik nog net onzielen. Die kan de tonnen ik nog net onzielen, dus die zal grif dadelijk ik nog een liedslagje omheen gaan matten. Ja, en dan lijkt die natuurlijk bij stuurboord en dan komt Akrum bij bakboord aan. Zo is het echt toch wel een beetje een skiftend windje en ik een licht vlaagjes. Dus het is zeker vlaagjes, zie je van wel lijkt dan het beste vlaagje. Snits, die dan nou, ik werd op dat wedstrijdveld net de Hulendal de uiteinden zie ik het wat meer de rond te jaren. Misschien is het daar ik een wat makkelijker de vlaagjes en draait nou Troddewien, Boppen uit jaren Veen. Ja, die toch net heel beste lieken. Die lieken toch nou ik wel een eindje weer in het achterijnveld te bedaren. Snits, die dan toch net 4 meer van Grauw al is. Maar ja, Grauw lijkt nog voor. Ja, deze skippen, Lisse bakboord. Maar de jouwer ik en de Zuidwesthoeken ik en Grauw ik. Die Lisse bakboord, maar die maakt de grif nog een slagje opheljen. Wils Akrum, nou tro de wien gaat. En dan zal die misschien die tonnen berinnen kennen. Maar de wien die skift het en skift het en skift het. En Jennewoord, die nou ik gewoon rustig bakboord van de Lemmerdel gaat. Zo is het toch een heel prachtig gezicht hier. Hoe het op die Boppen wie ze tonnen aankomt. En Akrum, die dan eerst heel goed lieken. Liek het dan even minder. Liek het nou in een wij verrekte goed. Het bloot spannend hier. Het is de trein en dat betekent dat we weer het spultje spelen gaan. We zijn nog heel iets op ziek naar het vakantiebestemming. Denk je te weten welke vakantiebestemming wij ziek je? Dan kun je een sms sturen naar 0620 499 199. Of een mailtje sturen naar pas@omroepfriesland.nl. Dit we de objecten nog eens doen. Adjo, in dit loon, van Noord naar Zuid in de Wolle, ben je lieke lang wandelen als dat je van Friesland aan naar de Noordpool ringt. Ik help leren op een voeten dat ik rond denk. Ja. Maar ik weet het net, hè? Ik weet het net. Het is wel een regel. Hij is te dwaan, want ik haal even stiekem schoenen en dan kom ik genoeg goede oplossingen binnen. Nou, dus dan komt het helemaal goed. Geen hints, Jan. Geen hints, Jan. Doffe net. Je moet er zelf maar even nadenken. Pas@omroepfriesland.nl. Zet wel even je telefoonnummer erbij. Of 0620 499 199. Dit is de opjef. Adjo, in dit loon, van Noord naar Zuid in de Wolle, ben je lieke lang wandelen als dat je van Friesland aan naar de Noordpool ringt. Pas@omroepfriesland.nl of 0620 499 199. Oren, dan spelen we het eindspul, de paspoortcontrole. Van die prachtig mooie Simmer in Friesland slippers. Waarom nou het wetten? Dus niet zomaar geld. Ja, wat maakt je nou? Wat maakt je nou is Grauw, hè? Krijg je hier alle keer een vlaag. Akrum en het Jennewoord. Volle jeder en beter. Grauw kreeg hem dan ik, maar die leidt volle dieper onder de tonnen. En een Shotamo die achter bij Douw op zit, die zit als te wiezen en te doen. Ja, wat maar, valt daar een god? Nou, dat liep het dan achter Jennewoord misschien te vallen. Misschien valt er een lidsgodje achter Jennewoord. Dat zo beschutten dat Grauw daar dan inpikken kan. Akrum,
die dus nou al om de Boppenwiese ton is. Jennewoord draait nou ik om die Boppenwiese tonnen en kan dan in een grauw naar bedrieën. Ja, kan drachten, kan die bakboord dan op grauw aankomen? Nee, dan is dat vrij, want de lemmer kan dat ik net. Grauw, die hem niet krijgt al wat heuger in de wind op glieren liggen. Die dacht van ja, ik mag net te vier bij die tonnen wij komen. Dan nou al vast een beetje met mij het vakje klapperen litten. Sluit dan achter Jennewoord als tredden om deze Boppenwiese tonnen. Dan de Zuidwesthoeken en de Jouwer die daar boppen leidt. En dan eten we wel uit Snits. Wel uit Snits. Ja, nou dan kunnen we dan al misschien al wel vast zitten. Ik weet net. Als Snits hier wel bij komen kan, want die leidt nog toch nog een heel eind van die ton af. Dan kennen deze skip hem alle misschien wel onzielen. Nou ik alleen maar. Drachten, die komt in de zwerigheden. Want kan die daar draaien, valt er een gatje tussen Lemmer en Waardseind. Nou, ik weet het net. En dan zit achter Waardseind zit natuurlijk de Zuidwesthoek alweer. Daarachter zit Huzem en dan Snits. En dan onder in het veld, maar die moet er nog een slag ophellen. Ja, dat is dan een hele man die niet krijgt naar vlak bij Jennewoord lijkt. En dat is dan Ljouwert. Ja, en die lijkt natuurlijk helemaal in de versielde wien van al deze bakboordskippen die in één lijn nou de tonnen oren in de kennen. En zo zien we maar weg dat het dus uiteindelijk nog net versield is. Maar in elk geval, Grauw leidt op kampioenskoers. Dat mist net. Het is smoordrok op de Snitser, maar overal is er boordjes vol skippen. En een van die skippen, daar hebben we uw verslagjouwer Geert van Tunen in gestuurd. En dat is het volksskip van Grauw. Nou, ze kenden haast feestje, Geert. Ja, maar toch, Harm... Ze dwarren net, hè? Ze dwarren net. Nee. Het is hier werkelijk een sirene stilte aan boord van dit volksskip van Grauw. De wedstrijd werd met belangstelling volgen. Nou van afstand, want die scootjes die binnen een van u zo. De verrekijkers komen erbij, Aleida. Maar de verrekijker, wat just Aleida, zit het goed volgens mij? Nou, op dit moment wel, maar er kan van alles gebeuren. Dus ik juich niet eerder dan dat we finish binnen. Nee, er wordt hier absoluut niet juicht. Hier heerst een stilte, man. Het is verschrikkelijk. Wat een gespannen stilte hing het hier. Ja, het is verschrikkelijk spannend. Of tenminste, ik vind het altijd spannend om het wedstrijd te zien. Maar ja, nou helemaal natuurlijk. En Snits kan je hartstikke goed zielen. Het is wetter, hè? Ja, daarom. Dus dat wist je wel. Ja. We gaan gewoon zielen en wist je wel. U zei verslagjouwer Gelde hier een theorie. De theorie van de opzettelijke valse start van Snits. Zodat Grauw net lekker achter Snits van Varrekoer, maar dat Snits in achtervolging zoer. Wat vies van die theorie? Nee, dat slaat nergens op natuurlijk. Dat zou Douwe nooit doen. Nee? Nee, natuurlijk niet. Die wil ik winnen. Nou ja, het is een theorie. Maar Dole hoeft er net in. Nee, ik Hij weer gewoon bij verzin een valse start. Hij moest erom. Ja, maar hij gaat net mee opzet vals starten. Nee. Dat is juist maar jongens, hoe komt het er? Ik heb net betocht. Nee, uw specialist die gooit tussen theorie de lucht in. Ik net, Dole hoeft er net in. Nee, ik loop er net in. Oké, nou, dan hebben we dat ontkracht, Gel. Die kist mij nemen, jongen. Nou, de spanning die bleef je dan wel even. Je bent net jeder kampioen, dan zet je kampioen binnen. En zo wordt hier op dit volskip van Grauw de wedstrijd in alle spanning volgen. Al je verrekijkers erbij. Hoe lezen die skippen? Hoe leidt Grauw? Want dat is zelfs de fixatie die er heerst hier aan boord van dit volskip. Nou, voorlopig ziet het er dus al heel goed uit. En dat Snits opzettelijk vals starten zo, hebben we zo. Nee, dat wil er hier absoluut net in. Und zo'n zoeren, nee, zes sport. En op de eerste rang het scootjesielen. Omroep Friesland, zeg maar in Friesland. Ooh, your ex is back in town.
Gladys Knight en de Pips. Baby, don't change your mind. En dat moeten de skippers misschien, ik wil net dwan, koers horen. Zelf je eigen wedstrijd zielen. En de SKS vreegt hem al hoeveel boordjes die hier op de Snitsermaal is. Nou, dat ben er een heel soort kindje vertellen. En wat voor wedstrijd jullie geldt? Nou ja, een loefduel dat Akrum Jenne wordt nog bijna in een wien op driehoed het haast wel. Waarom? Weet ik net dat ze hem samenkoor opjaaien. Je komen dan natuurlijk ik volle meer onder het starteiland te zitten en zitten dan wel die wien. Grauw die tijd er natuurlijk de rom te krijgen midden erop. Maar dan is er natuurlijk wie het uit hoe dat hele Snitsermaal hier in de breedte. Ja, dat is er wel in die jongenmekoor. Snits en Ljouwert die natuurlijk voort om een tonnen heen draaien binnen. En volgens mij de hele man ik. En daar liet ik even een Siegen zitten staan. En die hadden ik misschien wat meer de vrijheid. Want er zitten die een achterharen die hun uitdekt. Ja, en dan leidt Grauw leidt dan natuurlijk meer onder het uur van Lemmer. Waarts een, de Jouwer misschien ik nog een beetje. Maar zo wie dat mij dat loefduel. Maar Geertje, doe haast even een lietse rondingje van de Bobbenwiense tonnen. Hoe het dadelijk bij die onderwiense tonnen uitpakt, dat weten we nog net. Maar tot het maar eerst maar even. De Bobbenwiense tonnen van Secret. Eerste Akrum, tweede Jennewoud en derde Grauw. Fjouwer, Zuidwesthoeken, vijfde Jouwer, maar dat weer 87 liep weer bij de Zuidwesthoeken binnen skip weer. 6 de Lemmer, Zaan en 8 ik zou ongeveer tegelijk wat zijn en Drachten. 9 Langwaar, 10 Heusum, Alve weer Snits, 12 Ljouwert, 13 Drachten en op een 14e plak het Jerveen. Do you ever stop and wonder why it's so damn hard finding Mr. Right? I swear it's just a Disney lie. You only need to find love once. Here's the thing, guys are all the same. They love you, then they leave you like it's just a game. Did no one tell them that old saying? You only need to find love once. Imagine my reaction in the room. Once I found you, was never gonna let you go. I didn't hesitate, I couldn't wait. All the other guys just evaporated. Once I found you, I couldn't help but let it show. It must be love, 'cause my heart loves, and I'm so glad I waited for one. So many times I got it wrong. One summer thought I'd found the one. A couple of weeks and he was gone. You only need to find love once. I guess we all make mistakes. Hide the hurt when your heart breaks. But don't forget when things aren't great. You only need to find love once. Imagine my reaction in the room. Once I found you, was never gonna let you go. I didn't hesitate, I couldn't wait. All the other guys just evaporated. Once I found you, I couldn't help but let it show. It must be love, 'cause my heart loves, and I'm so glad I waited for you go. I didn't hesitate, I couldn't wait. All the other guys just evaporated. Once I found you, I couldn't help but let it show. It must be love, 'cause my heart loves, and I'm so glad I waited. Once I found you, was never gonna let you go. I didn't hesitate, I couldn't wait. All the other guys just evaporated. Once I found you, I couldn't help but let it show. It must be love, 'cause my heart loves, and I'm so glad I waited for one. We liggen nog kwartier vertreien op Omroep Friesland Radio. Een mooi plaatsje van Emma Stevens en Once.
We zeggen hier niet correct dat loofduel tussen Akrum en Jennewoord geldt. Kunnen orenskoetjes daar nog van profiteren? Nou, nee, uiteindelijk ik net. Misschien dat deze beiden dat nog net in saf verrekt is slecht dien had daarin. Want uiteindelijk, ook dat ze show, maar het is een gijpen en weer een gijpen. Want de wien, die skift het hier dan toch wel eens even wat meer naar de westelijke hoeken. Dan werd het wat meer naar de zuidelijke hoeken. En daardoor zien we de huurt hier dat de skippen dan weer een gijpen binnen en het tuig dus weer oergooien. We varen nou vlakje bij wat zijn, midden in het veld. En dan ligt het op randjes, waar dus in die en Bolzert en in Jennewoord zitten. Ligt het nou weer correct een beetje meer wind te steken als hier in de midden waar het grauw zit. Maar ja, grauw wordt natuurlijk protte oudutsen. Toch al die achterliggende skippen die je breed uit door die hele snitse maal lezen. Daar een helemaal in de vierde, daar lijkt dan snits, maar Ljouwert en de hele mannen. En dan lijkt op dit eind, daar lezen dan Bolzert, Jennewoord, de Jouwer, de Zuidwesthoeken en Drachten. Die lijkt dan natuurlijk wel achter grauw. Maar dan lijkt het veld helemaal breed uit. Ja, en waar komen dan die vlaagjes? Ja, die vlaagjes, zak al zei, dan komen ze wel eens wat uit de westelijke richting, dan wel eens wat uit de zuidelijke richting bij. Maar dan moet je natuurlijk op het vinkertouw zitten. Dan zie ik bij taken van de Meulen van wat zijn, dat hij een checkje aan het smoken is. En dat die zijn waar de windrichtingen zijn weer peilt en de schukkers weer naar de wimpelta. En dan skift het hij toch vaak. Dus als we dadelijk bij die onderwiese tonnen komen, en dat is nog een heel lang eind, ja, want het duwt nog natuurlijk maar een beetje. Sommigen krijgt dus even wat meer gong, zoals de Zuidwesthoeken krijgt nou even een vlaagje. Maar die wien, die skift het en die skift het. Ja, en dat kan je dan aan. Bij die onderwiese ton krijgt een pipattenspelje. Dat volgskip van Grauw, Geert van Tun. Hoe luidt hij in het wetten? Wat kennen die Sjem van de wedstrijd? Ja, nou, dat is wel leuk om te zien. Want die hele vloer die komt hier nou vlak bij Uislands. En dan zie je dus inderdaad dat Grauw daar. In dat perspectief pik ik maar wat oer. Zo'n beetje takkelijk maar de Zuidwesthoeken hier voorbij schoot in een vierde positie. Ja, en dan zie ik naar Snits. En dan denk ik, ja, nou ja, wat is het probleem eigenlijk? Er is geen probleem, het is al even goed. En toch, ze willen er hier net jongens. Ze hebben maar één idee, dat is die wedstrijd geconcentreerd volgje. Dat wordt ik dingen intensief. Er wordt net praten, er wordt hier amper wat zijn. Het is zittend op noffelijke kessers, dat dan weer wel. Loeren, gluren, spioneren haast naar die wedstrijd. Om te zien, wel uit die eigen scootsie. Grauw, zo'n 2009 net meer kampioen werd. Wel uit dat oren-scootsie. Snits, ja, dat lijkt nou nog goed voor uw perspectief. Maar wat ken die nog? Die snaak, de oude visser van Snits. Ken die daar nog wat ontwaan? Die spanning hing het hier aan boord. Dat is net appeltje-eitje. Als je er een hele nuchterheid naar joggen, en dat doe ik, omdat ik die emotie mis, dan denk ik van, nou ja, het is appeltje-eitje. Dit gaat crescendo voor Grauw. Die titel die komt wel binnen. Ze lezen voor op Snits. Ze hebben nog een puntenvastsprong op Snits. Wat kan er eigenlijk gebeuren? En toch, het wolde er hier net in. Ik dwar amper het te praten. Sa stil. Zag bijna gluiperig wordt de wedstrijd hier volgen op dit volskip. Ik denk dat ze wel een beetje ziek heli kennen. Maar ze doen het net. Ze wilden er niks van weten. Eerst die wedstrijd dienen. Dan pas zullen we het feestje vieren. Dit is Omroep Friesland, maar het scootjesielen.
want the whole world to celebrate. Yeah. Right about now, it's time for everybody to stand up, stand up, stand up, and have fun, fun. 'Cause we just begun. I want the whole world to celebrate. Once again, I feel better. When I pull myself together, I remember those two letters. It will be okay. Everyone says now or never. I say only if it's better. Being out like this forever. I wanna come home. Mika en Celebrate. We gaan weer naar de Snitsermaar, naar Gjaltion. Ja, Geert zei het niet eens krijgen, want ik zie dat Snits net... Nee, Snits die zit helemaal op het ooreinde bij Mar. En die zal... ik zie dat ze daar nou het tuig... Oh nee, dat is de hele mannen, die smiet het tuig nou om. En ik even te zien wat Snits, die is dan ik al gijpt. En dan zal die misschien wat meer heel en winst koers... naar deze tonneta beziekje te zien. Ze horen nou zat te zien, want ze door de vakken loert er nog even weer in. Dus nou wel wat voor de win. Maar we zien dat Jenne Woord, die krijgt hier een vlaagje. En dan lijkt het dat die wel onder Akrum Troskoot. Daar zit dan de jouwer achter, die had hetzelfde vlaagje oppikt. En de Zuidwesthoek leidt er weer achter. En dan zien we naar Grauw, die in dat middenveld leidt. Ja, deze wordt nog steeds dat zijn toch uiteindelijk een Waardseind, een Lemmer, een Jereveen, de hele mannen. Huzem, die hier ergens een gotje trop op jaren te zieken, krijgt daar in diezelfde baan met de jouwer en Jenne Woord en ik al eens, krijgt ik dat wie een vlaagje. Alleen, die zit er dan een heulijn achter, maar die scoot nou ik daar toch gewoon onder het tuig van Lemmer trop, want ze had gewoon de gong te pakken. Zo is het dus nog steeds net versield. En wat Geert en ik zei van ja, het liep het op dit moment nog wel even goed voor Grauw. Ja, dat liep het dan ik wel samen, maar die leidt er in de midden, leidt uiteindelijk stil. En Snits, die leidt dan wel helemaal diep in de orenkant van de Mar. Maar die houden toch, mij ik de hele mannen, volle mee gong uit dat hoekje wij. Ja, en dan kan ze hem aan natuurlijk de tonnen oors oorsnijden. En dan gaat nou Jenne Woord, gaat binnenste skip lezen voor Pieter Meter van Akrum. Ja, omdat ze even de gong te pakken krijgen. En die smiet het zeil en ik weer roer. En zij is het ziek in om die wien in dit hele lange voor de Wiense rek. Ziek je dus om de wien daar op de Snitsermaar. We gaan op naar trein alweer, Diana. Ja, het giet hut, het giet hut. Het giet net zo hut op het wetter, maar wel qua tijd verzels. En misschien dat Jim nog even tijd heeft op die boordjes om al hier even nooit te denken over die vakantiebestemming die wij ziekje. Want Jim kan het goede antwoord nog heel tijd even mailen naar u. pas@omroepfriesland.nl of een sms sturen naar 0620 499 199. En zullen we op je even gewoon nog een keer letten? Ja, nog maar een keer. Adjo, in dit loon, van Noord naar Zuid Rinnewolle, ben je lieke lang wandelen als dat je van Friesland aan naar de Noordpool in. Ik zoek gewoon atlaspak wat ik tussen zie het en dan zoek ik niet een keer. Het langste land eruit zie je. Het langste land eruit Of ik zoek het waar met die muziek, dat hot. Zo dat cryptisch? Ja, liet ze hint even. Ja, zo dat is nou toch wel weer van de hints. Oh, je don't eten binnen. Ah, het is vrede met je, man. Ja, dat is ik zo. Laatste en het is day. de laatste dag. En je kent net alleen al die prachtige Simmer in Friesland slippers. Ja, die kan wel alleen nog winnen. Ik zit er weer met de scootjepool, maar het arrangement, maar dat ben weer hele oorprijzen. Nee, dat is die heel slippers, die jou maar die verzelt, slippers zijn wel uniek, want daar ben je een heel peer van maken. Zij is het. Nog één keer dan. Adjo, in dit loon, van Noord naar Zuid Rinnewolle, ben je lieke lang wandelen als dat je van Friesland aan naar de Noordpool in. 0620 499 199 of pas@omroepfriesland.nl. En wel even je telefoonnummer erbij zetten. Dadelijk snijtrij en dan zullen we je weer verder op de Snitsermaar hoe die wedstrijd hem verder ontwikkelt en of Grauw al haast een feestje vieren kan. Dus blauw luisteren, dadelijk is het Nijs uit binnen de Moetelaan. Graag gedaan. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen?
Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Grote en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen. Doe je het beste uit de bus. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Wolle een mooie dijvoet van joch naar €80. Hier is een sloep voor een waardelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert, bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartuig. Zoek op sloepverhuur, Noordfriesland.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort hield. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaard is het perfecte stee van Lietse en Grutteborgen. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaard.nl, Koudem. Kom nu langs bij AWD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke AWD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Wiersma Tenten en Partyverhier het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Check op wiersmatenten.nl. Ajo, lekker sterk. Valerie de Boer, goed en het joer. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €390. Expert begrijpt het. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjug op recycle.nl/Leeuwarden. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Heeft u vannacht slecht geslapen? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Baarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Omroep Friesland.
92.2 FM. 3 uur, Dielke Teertstra met het NOS-journaal. Het tweede slachtoffer van de ramp met vlucht MH17 is geïdentificeerd. Het gaat om iemand met de Nederlandse nationaliteit. Dat meldt het ministerie van Veiligheid en Justitie. De nabestaanden zijn geïnformeerd. Een team van meer dan 200 specialisten werkt in Hilversum aan de identificatie van de slachtoffers. Mogelijk duurt dat nog maanden. Afgelopen zaterdag werd de identificatie van het eerste slachtoffer afgerond. Ook toen ging het om iemand met de Nederlandse nationaliteit. In de Gazastrook wordt een Israëlische militair vermist. Volgens Israël is hij mogelijk gevangen genomen. Het humanitaire bestand in de Gazastrook heeft niet meer dan 4 uur stand gehouden. Israël zegt het bestand op nadat er over en weer werd geschoten. Het was de bedoeling dat de gevechtspauze zeker 3 dagen zou duren. Het Constitutioneel Hof in Oeganda heeft een streep gezet door de omstreden anti-homo-wet. De procedure waarmee het parlement de wet aannam deugde niet, zegt het Hof. De wet werd in februari aangenomen. Homo's konden er een levenslange celstraf mee krijgen. De wet leidde vooral in het Westen tot felle kritiek. Vorige maand zijn er minder auto's verkocht. Het waren er bijna 30.000 en dat is een daling van 2% vergeleken met dezelfde maand vorig jaar. Het gaat al langer slecht met de autoverkopen. Het type dat vorige maand het meest werd verkocht was de Volvo V40, gevolgd door de Peugeot 308 en de Renault Clio. Volkswagen staat op nummer 1 als best verkochte merk. De KNVB schaft bij wedstrijden om de Johan Cruijffschaal de verlenging af. Als de stand na 90 minuten gelijk is, volgen direct strafschoppen. Het besluit is genomen om spelers aan het begin van het seizoen niet te zwaar te belasten. De nieuwe regel gaat direct in en geldt dus ook voor de wedstrijd van zondag tussen landskampioen Ajax en bekerwinnaar PEC Zwolle. Het weer nog, flink wat zon met af en toe wat bewolking. Tegen de avond kan een bui vallen. Het is 23 tot 27 graden. Morgen begint zonnig, later stevige buien, mogelijk met onweer en windstoten. De temperatuur loopt dan iets op. Dit was het NOS Journaal. En dit is Omroep Friesland met Nijs. Er is botulisme in Ljouwert constateerd. De gemeente adviseert en ik dat mensen contact met wetter zo vol mogelijk mijen. Het gaat om de vivers in de Wiek Bilgaard en in de Ljouwerterbosk. Er maakt net in zwom en visken worden en ik hoen wat eruit houden worden. De dierenambulance heeft de laatste dagen meerdere dieren en zieken ein en visk uit het wetter hellen. Het is dan natuurlijk om hokker type botulisme dit. Friesland Campina verwacht dat ze dit weekend aan de slag kennen met het skiermaatje van het Siesmakerij in Gerkes-Kleester. De brandwacht is daar voor de 4e dag aan de gang met blussen. De deal van de fabriek dat geen brandwest heeft binnen Joert van een pad inspecteert. Het zucht dan uit dat het Siesmakerij nog in redelijke staat is, maar dat kan net yet goed beoordeeld worden als de boel goed skiermaken en testen is. De politie op Vlieland heeft 10 jongens in de leeftijd tussen de 16 en 18 jaar van het eiland uitzetten. De groep in Noord-Hollands waren de oude dagen voor een soort oerlijst op het eiland. Zo draaiden ze bij haar vakantiehuisje loerde muziek. Ik bij een neerslissende camping waren de jongens voor oerlijst. In een tal horecazaken voelen ze personeel en klanten lastig. 2 snitsers met clownsmaskers op hebben vannacht verskaten passanten bij de fietstunnel in de Lemmerwaai in Snitsbod skrikkelitten. Zo hadden meesken on, omdat een van de mannen ik maar een mes zwaaien zo, stelde de politie een onderzoek in. Uit het onderzoek die blikken dat het om 2 mannen van 22 en 23 hier ging. De politie heeft de maskers in beslag genomen, een mes wat net voen. De politie zal de zaak nog verder onderzoeken om te zien dat er sprake is van meer strafbare feiten. Het waren er nog flink wat zinnejoords. Temperaturen tussen de 24 en 27 graden. Er stiet een zwakke wind uit zuidwestelijke richtings. Morgen op een ijszinnen, nog een paar graden warmer dan. Stadig komt er iets meer bewolking en lettere bedij kans op een rein- of tongenbui. En dat is weer de ijs, dan zullen we nog op een snitser maar bij het Scootsie-ziel. Een voleindige strijd. Jenne Woord, je centje pijn. Akrum, ik niks aan de hand. Maar we zeggen dat grauw, zeg dat snits stuurboord aankomt van onder uit de Maarwei naar die onderwinse tonneta. Silijn bakboord, gong een beetje loeven en daar begon het gesodemieter. Snits het zeiloer in de gijp. Houd het strak, want ik dacht van, ja, wie moet naar die tonneta? Ja, en dan kom je stil te lezen. En dan komen er in een zwaar schip, scootjes komen op die tonnen aanzetten. Met alle meegang. En dan komt uiteindelijk grauw en snits.
De nummers 1 en 2 van dit kampioenschap komen zo in de vernieling dat er geen gat meer valt. Ze liggen stil onder al die tuigen. Berend Mink, die dacht, daar pik ik nog een gatje, daar neem ik het profijt van. Kreeg het er net, want er weer zo volle oren skippen. En hier draaien zo stadel van die onderwingse tonau dat er weer een gat voelt. En dan rapen ze wel naar al die oren skippen die er boven de Delgong een boot zijn, een langwaar en een lemmer. Maar daar voelt elke keer een gatje. Zelfs Jereveen kon naar mijn gang. Gat inprikken. En dat beschut dus nog een heel eind achteruit. Grauw en Snits en de hele mannen. En op kop, Jennewoord, mij Akkerum. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartingstiet opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen, dan moet je het beste uit de bus. Kom en bewonder je dit december de allerbeste Friese tuurginders van de CS op 6 topconcoursen in uw provincie. Kom op 2 augustus naar Ries. Voor meer informatie kijk op www.friesepaardenconcoursen.nl. Mede mogelijk gemaakt door Provincie Friesland, Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken. De enige echte meubelopromming. Elektrisch verstelbare boxspring Mikkeli, compleet met koudskom topper en holleboord. Vind ze topkwaliteit. Verschate maten. Nou minder dan heel jild. Piegelix 61 bij 2 meter van €3.195 voor €1.394. Maar op is op. Wie woonvoordeel de vrede op jouwer. Wat een drokte net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermerk. Op zoek naar een hotel? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Kom ik naar Izinga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vinden je de mooiste meubels en sleepkamers. Izinga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Matteo Klasse meubels haar, ga dan naar Izinga. Het rozenvolle wien. Varre, maar je broers van de kop. Van scootjevaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier of meer dagen. Recreatiepark, wettersport en partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. Matteo Klasse meubels haar, ga dan naar Izinga. Izingameubelen.nl. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en steward uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Zie maar gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Dambeton. Verschillende soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ik voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. INij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder Spiekerboor in Akkerum. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het.
Waar had het grootste 55-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Ajo, lekker zeg. Bennerie de boer, goed en het joer. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Het is Simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Bij Harm Wijstra en Diana de Groot. Waar pakt de titel? De finale van het SKS-kampioenschap 2014. Diana en ik volgen het vanmiddag live van Oude Battenvier en sjoggen bij de kampioenskandidaten in de achterheen. Ja, alle eerste scenario's hebben we vanmiddag besprutsen, maar dit is toch echt weer een die niet wel net voor zijn, Gjalt. Nou nee, dit scenario is ik wel net te bedenken, maar het weer duidelijk dat grauw op snits van. Ja, en uiteindelijk is dat ik wat er de hele tijd voor zijn. En dat doe ik. Dat wie in de stad is, dat is nou ik nog steeds beter. En ja, uiteindelijk had hij dan meer een Jannewaard en een Akrum had daar nou profijt van. Ja, en die zullen dan misschien meer voor de dijs zeggen gaan. Jannewaard, hoewel die lijkt natuurlijk trets in het klassement. Lemmers zou er nog een bedreiging van wijzen kennen. Die leidt nou een eind, ik erachter. Ja, en Snits en Grauw en de hele mannen, die kwamen alle keer beroerd uit bij die onderwinse tonnen. Omdat ze het duel met elkaar aangaan. En daar verliezen ze alle keer van. En uiteindelijk, daar troon nemen een liefdvoorsprongje Jannewaard en Akrum. Werd de jouweren, die krijgt nog een slag. Onvalslag die je, liek het daar nou op te verliezen. En Jannewaard en Akrum lezen daar toch even 4 voorop. Van het hier rond aan het leven, in alle stond ik volle lees en zet. Oh, fok de goede op, nee, niks je rust te mooi. Het vlingen zweven draaien, dat wat ik word. Ik ga simmer in de kop, simmer in de kop, simmer in de kop, doe net, ik word. Iedereen in de wereld, aan mijn zin en bril ben kwijt. En als ik valt en je knippen, ik ben en weet. Oh, ik ken het slikken niet goed, veel de kribbels in het bloed. Maar dat gewoon niet om, maak maar wat zoet, wat zoet. Ik ga simmer in de kop, simmer in de kop, simmer in de kop. Je net, ik word. Brieke Beck, mooi. Simmer in de kop. Door ze intussen op dat valskip van Grauw Geert van Thun. Of er een beetje mooi met te praten. Ja, er komt iets meer leven in. Hoewel, dat is meer op de achterkant van het skip. Het is hier voorop. In de kersen hing het nog heel rustig. Hoe is het, Aleida?
Ja, best, ja. Ja, best. Het is toch een zielerij van niks, man. Het zal lees je lekker voor, dus daar hing je achteraan. Ja, precies. Er kan van alles gebeuren, dus dat is juist wel. Ja, wonderbaarlijk. Hier is het al een beetje chemisch. Ingel ook, die snitsen doet hetzelfde. Ja, gelukkig wel. Maar nou ja, snits met beslist de eerste weer, geloof ik. Ja, dat mag. Wat ik begreep. Ja, dat mag. Dus, maar ja, er kan van alles gebeuren. Zal hij het voor en zal hij het achteraan. Dus ja. Wat een zucht is dit? Zenuwslopend vind ik het. Ja. Ja. Het is echt zenuwslopend. Ja. Nou ja, maar ja, aan de andere kant denk ik, ja, dan moet ik nou een beetje nuchter redeneren. Ze lezen nog vlakbij een ander snitsel. Dit denk ik toch net meer winnen. Dat zit er toch net in dat je dit zal lezen, jongen. Dat wist nooit, jong. Dat wist nooit. Kerst was wel Sjen, er is zulke vlagerige wien en hij draait steeds. Dus ja, als dan krek op het goede plakjes is, ja, dan kan ze naar voren zillen. Ja, de kist van Sjen, die douwe snit, zeg ik maar steeds, die is aan het ziekje. Ja. En het is een rakker, hè? Ja, natuurlijk. Ja. Maar shit wel. Ik weet het ook net. We krijgen nog steeds geen voorspelling van het zit wel goed, hè? Nee, nog net. Nee, oké. Nee, ik wink die direct net uit, dus oké. Nou, ja, dat is de stemming hier. Het is eigenlijk, ja, het is heel herfrend om te zien dat je dus, en ik als leek, en dan denk ik, hoe is het in hemelsnaam mogelijk? Een paar vlaagjes, der een duel omgaan bij die ton en pof, ze komen in het lammeret, hoe zei Klaas Jans bij dat vroeger werd. Nou, zak ze wat. En dan maakt het snits weer een hele rare slag, dat ik denk, wat doet ze nou weer? Dan denk ik als leek dat Grauw dan een heel eind voorleidt. Dat zal absoluut net weer wezen. Want dat hij straks weer de andere kant in gaat en de zal ik een skipsterm verwijzen, dan luidt het er misschien weer oors bij. Maar voorlopig is de spanning hier aan boord bepaald nog net voort. En werd er maar spanningsjongen naar de verjochtings van Snits, naar Grauw. De rest, ach, het is goed, het is oké. Maar om nou te zeggen dat hier al een overwinningsroes is aan boord van dit valschip van Grauw. Het antwoord is volmondig nee. Back my
House Blues en Give Me Back My Wig. Het is mooi om op de Snitsermaar te wezen. Gewoon bij zitten wij in de studio in Ljout. En nou, Diana Liss. De zee die docht hem varosloon. Het is nou nog jacht, maar er komen buien aan. De wind waait alweer harder als van morgen. En er komt een keer, dan wordt het meer en meer. De zee die komt weer om mooi vloed. Alles staat gelijk en het is voorbij, voorgoed. Het zilst van je op de dag dat ik net benauwd meer ben. Ik had mooitje dat ik daar net meer bereiken kan. Deze stream is de ster van u. Ja, voor alle mensen die thuis, of waar ik, de scootjes volg je wel via de radio. Daar heb ik vervelend nijs voor. Er is op het ogenblik een steuring, maar de verslagjouwers en de presentatoren ter plaatse op de Bata 4 en sowieso op een snitser maar daar. Er schijnt een stroomstoring te wijzen. Dat betekent dat we geen contact meer krijgen met de ploeg op de snitser maar. We bezieken zelfs er alles om te doen om dat contact te repareren. En in afwachting daarvan draaien we muziek. Every night and every day now, and never meaning what they say, yeah.
Games People Play. Ja, voor de mensen die het zitten te luisteren in de tochten. We bloot naar dat verslag van het scootjesiel. We hebben even wat technische probleem hier op de Battenvier. Maar we hebben het spul weer on, dus we kennen weer verder. Gjalt en Geertje, hoe luidt het erbij in de wedstrijd? Nou ja, wil weer even van de nood en deugd, meidje. Lezen we hier even, krijgen we even een drankje en even een hapje tussentrouw. En dan zie je weer mooi. Hier de tonnenronding van de Bobbewiese tonnen. Werd uiteindelijk Jenna Waard natuurlijk een verliezer in is. Akrem, die het nog heel goed vloot houden, die slagjes tussentrouw maken. Als eerste de Bobbewiese tonnenronde. En toen weer daar in samen de Zuidwesthoeken. Want Jenna Waard moest een slagje ophellen. En dat dierde natuurlijk ik, omdat er Lemmer omkomt zeg. En dat is uiteindelijk zijn grote concurrent als het derde plakje. Want Lemmer is dan de enige die daar een beetje onvallen kan op Jenna Waard. Maar dat slaat Jenna Waard nou. En dan zien we natuurlijk verder naar het veld. Want wij zijn naar Snits en Grauw bedaren. Ja, en dan liep die een duel aan te gaan in het achterveld. En dan liep het op dit stuit. Correct, Snits een beetje beter te lezen als Grauw. Maar dan liep het wel dat deze twee, mij het Jereveen, de hekkensluiter op stuit binnen. Jereveen is jongen. Your name is like a Sunday in Ibiza. With lots of margaritas in the freezer. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Heartbeat, can't you feel my heartbeat? You're looking like an angel, oh. Turn the lights low, let me turn the lights low. Closer, gonna pull you closer. Move your body to my rhythm, oh. Turn the lights low, let me turn the lights low. You're the girl I always wanna be around. Yeah, you took my world and turned it upside down. Lisa, your name is like a Sunday in Ibiza. With lots of margaritas in the freezer. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Lisa, I'll show you how bonita is the isla. I'll be your man, you'll be my señorita. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Falling, you and me were falling. Let my fingers do the talking, no. Let it all go, let it all go. Heaven, you got me stuck in heaven. Baby, this is legend, oh. We let it all go, let it all go. You're the girl I always wanna be around. Yeah, you took my world and turned it upside down. Lisa, your name is like a Sunday in Ibiza. With lots of margaritas in the freezer. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Lisa, I'll show you how bonita is the isla. I'll be your man, you'll be my señorita. Oh, Lisa, let's go all the way up, all the way. Tú me vuelves loco, tu sonrisa me da. Sueño con tu cuerpo, chica, es que me va. Quedamos en la playa, nadie nos va a encontrar. Contigo a mi lado yo sí puedo volar. Abrir las ventanas donde guardas amor. Eres mi carcelera y me gusta tu prisión. Y desde pequeña sabías que tú siempre serías la dueña de mi amor. Lisa, your name is like a Sunday in Ibiza. With lots of margaritas in the freezer. Oh, Lisa, let's go all the way, all the way. Lisa, I'll show you how bonita is the isla. I'll be your man, you'll be my señorita. Oh, Lisa, let's go all the way, all the way. Op een lemmer wie hij nog een van de meesten die op een kans die om het scootjesiel te volgen. Dit is Tim Douwsma. En dit is wie zijn nieuwe single Lisa. We zeggen nou dat Grauw om de tonnen hinnegiet als in je nou laatste scootje geldt. Dat is toch net een plak van een kampioen?
Dat zou je net zeggen. En wie moet er voor dadelijk nog even een lidsfoutje herstellen. Want mijn notulist hier aan boord, even een oor in, die zei: ho, Gjal, du hast het verkeerd. Want het is de hele mannen die het achterom leidt en net Jereveen. En daar had ze gelijk aan. Deze trein zit natuurlijk bij die onderwijzertonnen. Snits, Grauw en de hele mannen zitten daar in nu weer gevecht met elkaar. Werd Grauw een beetje de onval inzetten of onval. Maar die natuurlijk verdienen zielen op Snits. En daar trouwt ik de hele mannen mij in de vernieling kwam. En deze trein binnen dus achterom. En daar trouwt Jereveen toch een beetje in het... nou daar bij Huzum, dus die leidt op een ziende op de plakje. En dan is er nog steeds natuurlijk onkap een Akrem. Maar Geertje voor de volledigheid. Ik heb de volslaande ronding van deze Boppenwiese tonnen. Eerste is Akrem, tweede de Zuidwesthoeker. Die heeft het heel mooi ophelft van een vierde plakje ouw. Tredde de Jouwer. Fjouwer is nou Jenne Wout, van 12 Fjouwer dus. 5 Drachten, 6 de Lemmer, Zoon wat zijn. 8 Ljouwert en dan jochende het Jereveen. 10 Huzum, 11 Langwaar. 12e is Snits, daarachterom de kampioen Grauw Tretjen. En 14 is de hele mannen. En dat Grauw zal lezen blijft, dan is er helemaal niet aan, want dan telt de slechtste wedstrijd ontnota. En dat wie een 8e, dus dan krijgt Grauw er 8 punten bij en net Tretjen. Dus ja, nog altijd op kampioenskoers, Grauw. Iedereen heeft soms wel eens een klote dag. Dan is het net of niemand ook nog mag. Het lapstroeft gaat niet zoals hij wilt. Hij scheldt en tiert het huis dat trilt. Hij vlucht de bomen uit de grond en brult als een stier. Maar al dat ruren in de stroom, dat geeft alleen maar stank. En geen krediet bij de bank. Het levert ook van alles op, maar zelden vol plezier. Doe niet zo moeilijk. Niemand is perfect. Ieder veugeltje zingt. Zo als het is gewenkt. Eenvoud siert de mens, zo stelt men vaak. Maar in praktijk is het niet zo'n simpele zaak. Hebzucht dwingt de mensen tot steeds meer. Maar zonder geld dan ken je ze niet weer. Bij ons in de Achterhoek, door zeggen wie zo vaak. Als je iets bereiken wilt, dan moet je er iets voor doen. Al was het alleen voor de poen. Of je haalt ook geld aan het loket en schreeuwt maar zo wat raak. Doe niet zo moeilijk. Niemand is perfect. Ieder veugeltje zingt. Zo als het is gewenkt. Zing maar, veugeltje. De eisen die wie aan het leven stelt, wordt bijna altijd uitgedrukt in geld. Op tradities wordt niet meer gelet. Het woord alleen, dat ligt al wel besmet. Bij ons op het platteland, voor wie de buurt goed kent, door helpen wij mekaar voor, wie melkt mekanders toe. When you're feeling blue, dan maak ik geen probleem van, want dat bent wie gewend. Doe niet zo moeilijk. Niemand is perfect. Doe niet zo moeilijk. Van normaal, zei ze het. Doe maar lekker makkelijk.
Waar het toevallig ik vreeg een plaatje toch Tjalling op de sms 0620 Jochen, een plaatje van normaal. Nou, het is een Tjalling. Het is Jelf Jouwenwest en dat betekent dat we het speeltje speel je stellen. De crypto-paspoort. Die hebben we al 2 uur nooit denk ik in. Hoe die vakantiebestemming die wij ziekje. Er binnen een heel soort goede antwoorden binnenkam. We litten erop, je heeft er nog even een keer. Adjo, in dit loon, van Noord naar Zuid in de Wolle, ben je lieke lang wandelen als dat je van Friesland naar de Noordpool in. Nou, ik weet net wat je heel volle hebben om die omschrijving die het Arjen jouwt. Misschien wat meer om die muziek. Ik weet het net. We hebben in ons geval 2 kandidaten door de telefoon. Margreet Oud. Goeiemiddag. Ja, hoi. Hoi. Ja, hoi. Lokwenski in ons geval, daar bent er al terug in? Ja, dank je. Dat is de eerste stap. En wie hebben meer op de telefoon? Dat is Jan Christian Zwier. Hoi. Nou, ja. Hoi, Ja, ja, gelukkig, je bent er beide. Wie het een regen op je heeft, Margreet? Nee. Wat joeg de trosslag? Nou, dat zie je de lengte van het loon. Je staat laatst er even bij. Nee. Hè? Parate kennis. Ja, en mijn dochter een beetje. Ik heb het idee dat jou de radio nogal loert op de achtergrond hebt. Zou je die even wat zachter zetten kennen? Want dat galmt het nogal. Nee, maar wie jij wel? Nou ja, het galmt het al hier zijn. En dan praten we zo vertraagd Jim corona. En dat is net zo mooi. Jan Christian, ik zal maar op het goede antwoord gaan. Ja. Ik dacht, nou, mooi. Ja, Chili is een aardig lang loon. Dus dan... en ja. Dan ben je er zo. Maar en dat wie... ja. En Chili kan heel hit wijzen vanzelfs als je het in de moele door als het peper is. Dat ik, ja. Ja. Nou goed. 3 vragen hoe Chili hebben we je kleerlezen op de batter 4. Vraag 1 is 1 punt, vraag 2 punten, vraag 3 punten. Diezelfde met de meeste punten. Niet ervan terug met die prachtige Omroep Friesland, Simmer in Friesland, Slippers. Vraag 1. Wat is de officiële taal in Chili? Is dat A, Chileens, B, Spaans of C, Frans? Margreet, dan maar eens als eerste zissen. Ik geef er B. Margreet gaat voor B. Wat dosto Jan Christian? Ik geef voor Spaans. Ik voor B. Nou, je pakken beide 1 punt, want dat is dit 1 en 1. Ja. Vraag 2, Diana. Wat is de grootste stad van Chili? Is dat A, Puente Alto? Is dat B, Santiago? Of C, Arica? Nou, Jan Christian, nog eens een gokje. Of is het geen gok? Santiago, dat is B. En wat zei Sto, Margreet? Ja, ik kijk. Dan gaan we het beide verkeerd. Die eigenlijk een beetje een instjonker dissen. Want Santiago, dat is wel de haardstad van Chili, maar net de grootste stad. Want dat is... Puente Alto. Bloot in je niet. Dan vraag 3. Het Paaseiland is een eiland van Chili. Op dit eiland staan een hele grote stenbeelden. Maar hoe jette deze beelden? Is dat A, mooi? Is dat B, Rapa Nui? Of is dat C, Toromiro? Nou, ik ben heel benieuwd naar deze. Margreet? Margreet, mij het als eerste zissen. Nou, ik heb een C. Je hebt een keer van C. En Jan Christian? Ik zei het hem al uit. Dan is Jan Christian de winnaar. Want dat is in die A. Mooi. We jaren teleurstelling en bliedskip trommelkoor. We binnen je, Margreet, het ligt erop een stoel op het wettensist, of net? Ja, ik zit hier op een snitselmaar. Je zit al op een snitselmaar. Een beetje gezellig? Ja, die hem zo hoor. Ja, ze kunnen dus haast berazen, jong. Dus, Ja, prachtig mooi. Nou, spietig nog net die slippers woon, maar ik hoop je toch dat je hem nog een hele mooie middag hebt daar op een snitselmaar. Ja, komt goed. Nou, Jan Christian, Lokwenske. Ja, bedankt. De slippers komen die kant uit. Maar één ding weten, dat wisten na 14 dagen denk ik wel. Dat is die maat.
Dat is 43. 43 stiert noteerd. En wij gaan weer om naar het wedstrijd. Er komt een tweet binnen, Gjalt. Wat een drowerij. Het leidt er alle keer verstrond op een merken bij. Nou, dat is wel heusstaande poëzie. Kom binnen. Mooi nou. Maar ja, het druwt. Het druwt. En ja, dit is toch echt wel wat, ik ben typisch wel wat een beetje bij dit waar. Je had natuurlijk op een gegeven moment de zinnen krijg ik wat meer macht. En dan fret hij soms eens even de wieners even wat op. En dan krijg je weer een drukgolfje van het loon van de wal. En uiteindelijk Akram Siketator denk ik heel vaak die wal op. En daardoor behoudt er de voorsprong. De Jouwere had even storken wisselen met de Zuidwesthoeken, want die had het tweede plakje oornam. En dan gaat als 4e januari om de onderwinst tonnen. En Drachten is er ik samen weer bij, Geertje. Ik weet net van de rest, ja, je kent het misschien, oh nee, je kent het thuis natuurlijk net zien. En ik zit natuurlijk maar hier duizenden mensen omheen, maar dat verzint me hem natuurlijk. Maar ja, de hele mannen Grauw en Snits, ja, die lezen dan naar achterom. En als hij dan aan nou wat inscoot, het zoek kennen natuurlijk, uit de wien. Een vlaag hier vanuit achteren Sahut is. En ze dekken de oren naar wat oor. En ze kennen de gongpakken zo het zou we wat in elkaar scoren kennen. Want het is van een aantal. Waaronder natuurlijk de hele mannen Grauw en Snits. Is het nog een heel lang eind naar die onderwinse tonneta. I don't know how and I don't know why, but when something's living where you can't say die, you feel like laughing but you start to cry. I don't know how and I don't know why. Well, I don't have many and I don't have much. In fact, I don't have any, but I got enough. 'Cause I know those eyes and I know that touch. I don't have many and I don't have much. But oh, darling, my heart's on fire. Oh, darling, my heart's on fire. Oh, darling, my heart's on fire. For you. Well, I don't know where and I don't know when, but I know we'll be lovers again. I see you someday before the end. Don't know where and I don't know when, but oh, darling, my heart's on fire. Oh, darling, my heart's on fire. Oh, darling, my heart's on fire. You know those love songs break your heart, heart. You know those love songs break your heart, heart. You know those love songs break your heart, heart. Oh, darling, my heart's on fire. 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 For you. For you, oh.
Passenger. En Hearts on Fire. Dat is een beetje zo'n restig nummer. En dat past ook wel bij een beetje bij het beeld wat we sjoggen hier op de Mar. Want dat is wel hier wat restig nog. Hoe is het op het valskip van Grauwgeert? Ja, het is eigenlijk hetzelfde, Harm. De stemming verhoort ik wat. Het is, ja, we zitten hier nooit te zien. Het is een beetje een drillpartij. Het is wat saai. Er gebeurt net zo volle. Zeker net vanuit Grauwster perspectief. Ja, oké, het bengelt even wat in die achterlijn om. En ja, er zit snitsek. Dus wat kan die Grauwsters gebeuren? En zo ontstaat hier een stemming die het een beetje het midden houdt tussen wat landerig en hoop je op de finish, zo ik ga zeggen. Ik vreeg het even naar deze man. Goedemiddag, mag ik je mee wat vragen? Ben je hem Grauwster supporters? Wat zo is dat? Ben je hem Grauwster supporters? Ja, zeker. Ja, dat kan hard niet door. Als je Grauw bij uitkomt, dan moeten wij wel naar Grauw daar. Ja, nou, ik zit hier nooit te zien en dan denk ik van ja, waar zitten we nooit te zien eigenlijk? Nou, we sjoggen naar een deelpartij, maar ja, dat is niet door. We kunnen wel beginnen te bladen, maar dat houdt ik niet. Nee. Je moet maar af als je maar naar zo'n komt. Ja, het is net zo spectaculair, hè? Nee, dit is net een soort mee eruit. Dat merk ik echt een beetje in de stemming hier aan boord. Ik bedoel, de King Grauw had ik net zo volle mee gebeuren. Want hoe word je hier nog verrassen? Maar deze waarsomstandigheden dat je snit, het is al hier wel. Het is wel clear eigenlijk. Ja, dit staat er nog liggen, dit clear. Als we maar een lekker baan krijgen, dan houdt het op. Ja, nee, lekker ketting houdt alles op. Dat begrijp ik natuurlijk. Maar ja, nee, dat snap ik. Maar dat zit er ook net in, even mij. Nee, dat lukt niet, joh. Maar dat komt nog wel clear. Ja, oké. Nou, en dan? Feest vieren? Wat zo is dat? En dan feest vieren? Nou, nee, dan maken we niet met de boord, hè. Oh ja. Er is een tussenbeurtje, nou. Oh, is een tussenbeurtje? Ja, eerst de PC gaan en nou en dan maar weer op vakantie. Het leven is er gek net van een Fries in deze tijden. Nee, dat mag te bereiken, dat is wel goed. En als we dit waar houden, dan komt het wel klaar. Nou, shit, geven we een week naar de Freudepartij, of net? Dat doen we. Dat merkt net, hè? Ja, dat is dan ook wel weer aardig, Harm Indianen. Dan zit je op zo'n valskip, een scootjeshiel. En dan kom je er altijd wel weer, krijg als ik, zo'n keersgekje in. Nou ja, je merkt het wel. Er wordt wat laag hier nou, de stemming die is ontspannen. Het is wel clear en ja, spektakel. Dat kun je het absoluut net nemen. Hoe graag ik het ook wel woord. Ja, nou ja, dan houdt het op, hè? Ja. Ja, het is net ons. Ja, ik ken de feiten net verhoren. Nee, zo is het. Maar Jolt zal de griffen hoortje nog eens zeggen. Verstel. Er gebeurt verstel wat met die scootjes geld wat nog even het vermelden waardig is. Ja, maar het is natuurlijk, we zijn natuurlijk de laatste 14 dagen ik wil wat verwend raken. De hult heet stralend mooi waar en Hurdewien, maar Winkeraars fjouwer. Ja, en dan hebben we nou de laatste dag. Ik weet net dat je een vriendin nog even van de geest kennen. Toen is het natuurlijk al last, toen weer er heel dal neer. Er zit nou tussen nou en dan een koeltje. Dat jouwt niks, alleen het is een heel lang voor de Wiense rek. En dan wordt het natuurlijk een heel skofar dat ze dan weer in het kruisrijk komen kennen. En daar zit toch een beetje meer snelheid. En dan komt ik weer eens even een vlaagje. En wikselt er nog wat op het moment. Nou, opstuit misschien net een hele soort. De jouweren liek het een beetje ontpikken te kennen bij Akrum. En dan zie ik het de Zuidwesthoek hier weer een vrij slagje in de midden op. Maar dan even wie gewoon eens even naar het startskip. Start à la finishskip, hoe gaan we het nemen. En leidt dan de finish er al in, leidt de vlag er al in, of dan net. De tiert die verstrikt al. Dus ik weet het net, ik ken het hier wij net zien. Ik zou daar wel wat boeikers lezen en er is ik wel wat reuring en beweging. Dus wie varen zat die kant dus even op. Maar in elk geval, ja, de beide kampioenskoersers, uiteindelijk Grauw die natuurlijk een streek aan voorlei op snit. Die liggen dan nog steeds in dat achterveld. En dan gaat hier in het voorveld de jouwer de strijd om mij Akrum. You make me feel funny when you come around. Yeah, that's what I found out, honey. What am I doing without you? You make me feel happy when I leave you behind. It plays my mind now, honey. What am I doing without you? Oh, took for granted everything we had, as if I find someone who's just like you. Oh, we got a little while of our own. I tell you things that no one else knows. I let you in when no one else goes. What am I doing without you? All of the things I've been looking for, I've always been here outside of my door. And all of the time I'm looking for something new. What am I doing without you? What am I doing without you? Well, I guess I'm ready for settling down and fooling around is over.
am I doing without you? Let's feel it right now. So let's do it right now. Praying that somehow you will love this and the way. Feel it right now. Baby, somehow I won't let this slip away. We got a little world of our own. I tell you things that no one else knows. I let you in when no one else goes. What am I doing without you? We got a little world of our own. I tell you things that no one else knows. I let you in when no one else goes. What am I doing without you? The things I've been looking for have always been here inside of my thought. And all of the time I'm looking for something world of our own. We got a little world of our own. I tell you things that no one else knows. I let you in when no one else goes. In 2002 in zijn hit ermee. Deze jongens van Westlife, World of Our Own. Het is van de Miriel Jeddesheim. Ze broeken echt dat hele complete wedstrijdwetter van de snitsen. Maar dat ik naar links sjocht, dan sjoch ik scootjes. Sjoch recht vooruit, dan sjoch ik scootjes. En helemaal mijn rugzik. Het liep het hartstikke geld als ze van het publiek nog even bij die woordjes del zielen wollen. Ja, nou dat weet ik net. Wie dat zou ik kennen, maar ik denk net dat ze die hoeken 04 op zieken. Want de finishleidering. Meestens krijgen we een seintje van de wedstrijdcommissie dat er finishen wordt. Dat hebben we Jood net gekregen, maar we willen het zelf opletten. Want we hebben het vlagje al een beetje wat wapenrisjoen, maar we zijn er van de wedstrijd even ontaststoot en dan leidt de finish erin. Ja, en waar gaan dan nou op bij naar die finish staat, dat binnen dan Akram en de Jouwer. De Jouwer die natuurlijk Boppa Akram leidt. En ja, dat leidt het lintje er natuurlijk een beetje beroerd van hun in, want die leidt de jocht in hun line. En kan dan nog een oor niet in die ongeval op harden waan. Ja, dat zal dan de Zuidwesthoeken wijzen. Die natuurlijk nou al een beetje in de lijn van de finish komt te lezen. En ja, misschien had Snits wel dacht van, ja, wie vindt het zo spitten dat Snits er 4 achteruit leidt. Dus wie had net betocht om hun even te bellen. Dus vandaar de verduidelijking. De finish leidt erin. En we zeggen nou ik dat de Jouweren Del begint te horen. En dat die, ja, misschien ik wel een beetje Akram op liek het te zieken. Maar dan liek het de Jouweren ik wel een beetje vat te lezen. Maar ken dan de Zuidwesthoeken. Die leidt dan natuurlijk stuurboord. En de Jouwer en Akram lezen bakboord. Maar het liek het dat die een beetje minder gang hebben hier. Uit de hoeken van het stad al wij. Maar deze draai ik op wij. Naar de finish staat. Daarachter leidt een Jannewoord en Drachten. Die zullen misschien nog wat voor elkaar betekenen kennen. Of Tjemmekoor in elk geval. En de Lemmer, ja, die wil uiteindelijk ik een beetje in de gaten houden. Maar natuurlijk omdat die het trede plakje nog bezielen kennen zo. Ja, die leidt nou nog een huurlijn onder Jannewoord. Maar zo stevenen we op wij naar die finish staan. Ja, en dan kan Sjovik voor dadelijk nou. Want we lezen op de line dat de Jouwer en Bolzert uiteindelijk onder de line zielen. Akram. Dus die of Akram. Hij is gelijk Geertje. We zijn er nog net helemaal kwijt, wel omtrent. Akram, die en de Jouwer zullen nou in dezelfde lijn, maar een eindje onder de line. Dus daar kan ze hem nog net horen. En tegelijk zullen we dan ik voor dadelijk dat de Zuidwesthoek hem ik bij Hulendal Smart krijgt. En die van de orenkant dezelfde hoek uit bezield. Dus die zielt er dan ik onder troot. Dus dan zal die ik nog een klapje ophalen maken. En kan dan een Jannewoord als een Drachten, die daar krijgt even wat mee gang hebben. Zo'n die daar dan nog bij onpikken kennen. Ik weet het net, ik denk het net dat ik het zou. In elk geval, nou leidt Akram bij Heuger als de Jouwer. Ja, en dan zullen we het besluit te kennen dat de Jouwer misschien Akram ik net voor de kop draaien kan. Maar die had justjes meegang, die liet hem ik even wat vallen om die snelheid op te pikken. En zo is het dan toch op die finishline tussen deze skip maar even spannend. Dat Akram natuurlijk uiteindelijk de eerste week, de hele week had ze een beetje een koplijn had. Die vol instaren met tusken uit en daarna kon het net weer aan praat krijgen. Jood had er de zaken wel weer aan praat, maar het is dan natuurlijk vies te laat voor het kampioenschap. Wat we nou willen zeggen, dat ze weer een vlaag win krijgen. De Jouwer en Akram. En dan had de Jouwer natuurlijk een vallen litten op Akram om die gang op te pikken. Ja, en dan kan hij niet in Akram een hele lijn opzetten. Dan varen we er tussenin en dan zit het schijn, want dan wordt het net lang meer. Dan wordt er zijn voordek van de Jouwer toe, jong, in de wien op. Dat toch in en dan zit ze al op voordek, has de handen al omhoog. En dat wie het schot. De Oereltuis, Dirk-Jan Rijenga,
jaren dan op de Stitsermarkt. De laatste wedstrijd van het kampioenschap van 2014. De dijzegen, die stonden er even hinnen. Om eens even te jaren hoe het is, want het wordt nog even voor het de kampioen. Natuurlijk op een wachtje lid, want het wordt nog even voor het type de finish is. Maar hier is in elk geval uit te schroeven. De laatste wedstrijd, in elk geval in de boezen. Dirk-Jan Rijnga, wat ben je een verschrikkelijke bleed. Ja, we hebben nog net echt een denderende 2 weken gehad, dus dit sluit het hartstikke mooi aan. Ja, dit is de eerste overwinning. Toch nog even een eerste plakje bezield. Ja, we nog een keer 12 en een keer 3 en ja, dit is dus waar, hè, dan moet je er gebruik van maken en dan pakt dat zo uit, ja, helemaal geweldig. Vlaagjesziekje, hè? Vlaagjes, ziekjes en dan is een licht een gelukje mee, hè. En gewoon het schip goed aan de gang, hè. En dan, ja, dan zul je niet in blijkbaar. En dan zul je het naar 1 en in het klassement naar 5. Nou, de doelstelling weer is de 4. En mij voorin zielen dat. We gaan liever nog een beetje meer mij voorin zitten, maar ja, mooi afsluiten. Finale dag winnen, maar zo'n soort publiek, dat is altijd machtig. Heerlijk, heerlijk. Ja, absoluut. Nou, je hebt het wel. Een hele blede Dirk-Jan Rijnga. Een hele blede bemanning van het juiste scootje. Op de laatste dag van het SKS-kampioenschap pakken ze nog een eerste plakje. Ik ga eventjes naar Geert van Tun. Die is op het volkskip van de Grausters. Nou binnen Grausters nog lang net onder de finish staan. Maar hoe is het nou, Geert? Nou ja, de buiten is binnen. Hè. Dit jouw finishte door wie het duidelijk, door wie de buiten binnen. Dan gaan de jerms omheen, dan worden de tuten gedeeld, wordt er juicht, wordt er klapt, wordt er zongen, wordt er feestvierd. Ze staan er gewoon. Hartstikke mooi, man. Het was wel heel spannend, maar ik ben hartstikke blij. Ja, kan ik me voorstellen. Wat een drillpartij en wat een spanning. En nou, daar kom je daar helemaal achterin. Een wedstrijd. Eigenlijk, ja. Dus voor de Grauw. Maar daar maken we net hoe zeuren. Grauw had het woen. Ja. Grauw is de kampioen. Ja, de kampioen. Zo'n 2009 net weer. Ja, nou, hartstikke mooi. Ja. Dat kan goed schillen. Ja, dat ken je absoluut. Ja. Dat had hij goed in, Aleida. Nou, even Hè? een mooie slag. Wist het nou kwijt, hoop ik, hè? Ja, maar het is met nog even landen, maar Het mag er even landen, ja. maar we zijn kampioen. Je bent kampioen, Aleida. Super. Ja, fantastisch. Ja, geweldig. Ja. Hartstikke mooi. Gefeliciteerd. Ja, nou, alle vrouwen, alle blied. We zijn alle blied. Er komt weer een tuut. Hoppakee. Ja. Oké. Nou, mooi, hè? Ze ben je wel blied, ja? Nou, nog even wachten tot het eigen skip binnen is en dan kan het maar de bemanning echt vierd worden. Willen ze de kampioen natuurlijk nog op zich wachtje let. En de nummer 2, dat is Snits. Grauw, de kampioen dan even verzeild. Snits nummer 2 is de nummer 3. Jennewoord is ik wist van het tweede plak. Die is ik door de finish gang achter de Zuidwesthoek gewoon. Die het tweede plakje Joert pakt dan op de wedstrijd hier op Snits. Maar in het klassement is Jennewoord dan het nummer 3. En ja, misschien maken we daar even nog een tageertje. Of ze wat even nou wat je dat grauwer is. Het wordt nog even voor dat hij er binnen verzeilt. Snits en Grauw lezen dan nog een eind van de finishlijn al. We dragen nou op bijstevend om achter Jennewoord het 5e plakje te bezielen.
de een naar de oor, die komt er oor de finish. Maar ja, is die echte kampioen, die kampioen van de SKS 2014, is die al haast bij de finish geld? Die is dan net bij de finish. Het lijkt het wel in het geval dat er nog een godsleen had bij Snits. Dus dat Silver Joert zat het op stuitleid. Silver dus, Snits ik nog voorbij. Dus dan is er in elk geval. Savi zat het weer er natuurlijk al, maar dan ben je er ik naar voor. Dat is natuurlijk wel een beetje mooier voor het kampioenschap vanzelf. Het Scott wie van wat zijn niet krijgen. Dit weer het Scott voor de Lemmer. Het lijkt nog even dat Lemmer misschien een bedreiging bakboord van wat zijn wijze koer. Maar dat slagen net. En dan krijgen we best zo'nzelfde situatie. Dat een Ljouwert stuurboord met gang op die finish aankomt. En dat Jereveen, ja die gaat zijn hut dan nog net. Die gaat een beetje stadiger, maar die leidt bakboord. Leidt dichter op de lijnen. Maar ja goed, als je in één keer zo'n dikke vlaag erin kan je. Ja, dan kan het wijzen dat je zo onpikken kan. Je biedt het finishkip en dan droeg heen gaan. Maar het lijkt erop dat dan Jereveen achter de Lemmer finishen zal. Dan Ljouwert. Ja, en dan krijgen we het tussen, misschien wel tussen Langwaar en Grauw nog even. Grauw die de derde leidt en Langwaar, of Grauw die leidt een stuurboord. En Langwaar leidt een bakboord. Scott van Jereveen. Ljouwert zal dan ik naar Langwaartje. En dan Langwaar als Grauw. Ja, dan denk ik toch dat Langwaar het wordt. Want Grauw die krijgt nou even een foutvlaagje, zakkert de wien een beetje eruit. En dan krijgt Langwarm even wat beter, die houdt de gang dan wat. Die leidt dan natuurlijk ik bakboord en Grauw leidt stuurboord. Maar ja, dat zal Grauw en Wasp wijzen. Want ik bedoel maar, Jo bent nou kampioen. Jo Snits achter jou, dus wat dat dan gaat. Maar het wordt nog even voor het zo bij de finish binnen. Dus Geertje, wie kan dan net Helendal. Maar dat wie het Scott, van Ljouwert. Daarachter zal het Langwaar worden. Ja, en dan even wat verder kan dan een bedreiging van Grauw wijzen. Verder nog Grauw, die krijgt bij die onderwinse tonnen. Het dan toch nog Snits. En het lieke eerst ik nog even Langwaar uittroeven zo, maar dat is dus net slagen. Maar Wolhuizen in elk geval. En ja, de hele mannen leidt er dan ik nog achterin. Snits en de hele mannen die trokken de wingong binnen om een bakboordslag op te hellen naar die finish staan. Maar ja, ik denk net dat ze dat meer redden vanwege Grauw. In elk geval Langwaar stevend op de finish zou. En dan zal Grauw daarna hoe de finish gaan. Maar dat zit nog een lietse minuutje door hier, denk ik. Done wrong, left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. John Newman, My Love Me Again. Nou, staan ze al op het dek, Gjalt? Kleer om die hand de loft in te zwaaien? Nou, het is nog even rustig. Krekkers begeert aan boord. Ze willen natuurlijk eerst door die finish heen. En dat is ook wel begrijpelijk vanzelf. Het sloept je heel langzaam nog naar de finish daar. En dat is de laatste slag die ze meidjes zullen in deze kampioenschap. En dan ben ze kampioen Grauw. Die het uiteindelijk juist er al misschien al een beetje. Maar natuurlijk, ze binnen nou een heel eind voor Snits. Want die shoppen nog net. Nou ja, en we weten dat Snits eerste wijze moest. Die had al een klapje op het dek. Ze rijdt ze nou, ze snapt het, ze weet het. En dan begint het natuurlijk even al later in de lijn en begint last te komen. Wacht ze op het Scott. De hand komt stadig omhoog en dan is het een dier. Geertje zit, Jonker Douwen. Ja, we laten even het gejuich klinken. Op het voordek wordt even een ronde dansje maken. En Douwen zit nou poer alleen nog op het achterdek te sturen. We gaan door de wien. Rob Douwen. Ja, we binnen nog gewoon aan het ziel. Douwen. Het was nog even spannend, Douwen.
Ja, nou nee, spannend weer het net meer, hè? Nee, oké, omdat Snits dus die valse start maken. Maar bij Jim op Volkskip doorden ze net te juichen, hè? Waarom net? Nou, ze zijn eerst finishen. Ja, nee, maar Claire, je wordt weer een hele moeilijke dag om te zien. En het is wedstrijdzien. En wij weer een kampioen, als we net de eerste werden. Ja. Nou ja, Claire, normaal gesproken dachten we dit misschien niet, misschien ik wel. Maar nou hebben we mee naar de lijn gebracht. En toen moest hij als laatste beginnen. Ja, dat vonden we net leuk, maar dat maakt onze midgame wat makkelijker. Want als je dit bij wedstrijden, daar kerst echt helemaal niks mee. Wij lijnen hier dat tred om deze boei nog. Voor de winkel was zo'n was vijfde om die beneden boei. Nou, ik weet niet hoeveel laten we er tussen terugzetten hebben. Het weer een puinhoop. Weer één grote griebes. Eén grote griebes. En dat hier ik niet volgens douwen, nou dankjewel. Maar dat kan je ook gebeuren dat er in het eerste protestvlaagje uitkomt. Maar wij zien van 5 naar 12 of zo. Nou, dat is niet ons doel, hè. Maar Claire, dat gebeurt zo. Wij zijn kampioen, want ik denk dat we het verzinnen hebben. Ja, hartstikke leuk wezen. Mooi koor. De bloemen die we op een loeken bracht. Was toch even alle bemanningsleden. Want het is een kampioenschap dat hem maar zijn allen behellen. En het is net alleen het douwe vissen, de skipper. Je bent het alle keer. Was ze alle keer even nemen? Jazeker, nou dat vind ik hartstikke mooi dat dat zo is. Want wij hebben een geweldig team. En dan begin ik even hier vlak voor me. Dat is die Wietkop, die Tadema. Die zit al heel lang bij me. Dat is een topper onderscoord. Dan heb ik aan de andere kant Douwe Visser, mijn neef. Nou, die zit al, dit is de 26 hier op dit scootje, dus die kent ik haast maar de eigen dicht. Dan de tweede man is Laurens, zelf maken, mijn zoon. Nou, Tammo die hoort ik een introductie natuurlijk, dat is ik een topper. Ik al zien hier met elkaar. Bakbots wordt Steven Leenstra, een grauwster. Ik al 10 buis. Stuurbots wordt Egbert Skoustra. Ik een topper, zit ik al heel lang buis. In de midden hebben we een topteam Willem van der Pol. Een geweldige zieler, heel scherp hoor al mij. Arne, Ulbe, ex-skipper. Dus ik alle keer ervaring. Dan heb ik Raymond als hoofdlierenman, net de vierde hoofdlierenman. Nou, ik een topper, zit er ik altijd al bij. Nou, bij de Fok, ik werk en ik zelf maken, Albert. Super wedstrijdzieler, altijd scherp, altijd goed. Het de Kastra, topper. En het mooie is dat Albert Vater kan het oornemen. Die kent het, ik krijg zo goed. Voorhouder dat we deze keer Hans Zwaan en Herre Hooghiemster, die wisselen dat wat oud. Beide kennen voorhouder Fokje. Dus ik hartstikke top. Nou is het even wat lullig. Nou, moet ik net in je vierde natuurlijk, maar volgens mij heb ik er 15 gehaald. Oké, dat weer de hele bemanning van het Grauwste scootje. Het kampioenscootje van 2014. Het steert de jachtluid aan. De commissaris die komt aan zijn onboord. Voorzitter Peter de Jong van de SKS die is al onboord. En ik wil eventjes naar het volksskip van de Grauwstes om derde stemming te peilen bij Geert van Tun. Nou, die stemming is oké, hè, want het is helemaal goed. Want de champagneglazen die willen je nou op de tafel zetten. Er zijn grote flessen champagne clear. De vreugde is nou, liever zeggen dat het indaald is. Er is lang tocht van wij Hordus gedijst. Langs hier de spanning direct nog op. Wat doet Snits dan? Binnen dan toch nog die Snitsers die dan wat roert en het eten smieten zullen. Nou, dat blijkt al hier te vallen. Maar op het moment dat Grauw zelf finisht, wie hier de vreugde nog net optimaal. Er is hij nou wel. Dus kind die champagne nou uit de koeler. Die komt eruit. Plastic champagneglazen. Het dek wordt rommakken zodat er straks volle meer mensen op kunnen. Wat zei het? De mem van Douwen. Ja. Oh, kijk dan. Ja, dat is Jenke Couperus. Die had als de lip in het lans een skeur voor Romy en die jonkt altijd. Nou, de stemming gaat hier omheen. De champagne komt erom. Het feest kan vierd worden op het volksschip van de Grauwsters. Ja, en de Grauwsters zelfs, de Douwe Visser, die stiert nog maar het helmhout tussen de skonken. Die is nog ontzillen en is hier van alles ontregeling. Want het steert de jachtluid aan. En de commissaris van de koningin die komt nou aan boord met een dienblad vol van die mooie glasjes, mooi lekker Berenburg erin. Ja, we hebben een lokwees, jongen. Ja, hier hebben we het te winnen. Hier hebben we het verdiend natuurlijk. Nou, geweldig. We hebben een lokweesje. Dank u wel. Ja, dat is goed. Ja, je Gerrit. Nou wil Douwe lokweesje erop Burgemeester apotheker. Dank u wel. Schitterend. Ja, het ontiegelijk spannend. Ja, nee, maar dit is een van de mooiste scootjes. Wedstrijd in West, denk ik. Misschien net vanmiddag, maar wel in het geheel. In de reeks weer fantastisch. In de reeks weer hartstikke goed, hartstikke super. Nou, en dit weer een hele spannende afsluiten, maar net de mooiste wedstrijd. Nee, maar dat is weer. Maar over het generaal in het geheel vind ik het echt mooi. Nou ja, het is echt cool vertjent.
Dank u wel. Nou, je meer het wel. Douw Visser had het druk om alle lokwensen in ontvangst te nemen. Er binnen fotografen aan boord. Alle foto's. Er is een internetredactie van de Grauwste Kranten is aan boord. Hij krijgt alle aandacht. Dieterik Verzinnet, want het is een hele terjochte kampioen. Maar 4 daaien oerwinningen. Het Grauwste scootje, Douwe Visser en zijn bemanning. En het is zo prachtig om te zien hoe ze staan te springen op dat dek. Doet ze over de finishkamer. En juist dat Harm, de politieboot, Marcie, mooi blauwe zwaaljachten erachteraan. Ja, schitterend. Prachtig om te zien hier op de Snitsermaat. Die kampioen, Grauw. Dadelijk het uitstelde ijs van Fjouwer Oren. Heel graag om dadelijk. Bakboord voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en steward uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Was het vannacht te warm in bed? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Baarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €390. Expert begrijpt het. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Wolle jou een mooie dijvoet van €80. Hier is een sloep voor een waardelijke Alversterrentochtroute. Jou starten vanuit het hert. Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur noordfriesland.nl. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommersbeek-Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaar is het perfecte stee voor Lietse en Gruttemoorten. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl, Koudem. Ajo, lekker slet. Bennerie de Boer, goed wat en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Haima en Hilkema. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. In de Gazastrook is een Israëlische luitenant gevangen genomen. Waarschijnlijk heeft dat een grote rol gespeeld bij het opzeggen van het bestand tussen Israël en Hamas vanmorgen. Volgens Israël vielen Hamas-strijders 1,5 uur na het ingaan van het bestand Israëlische militairen aan. 2 militairen kwamen om het leven. Volgens het leger duidt alles erop dat de Israëlische luitenant daarna werd gevangen genomen. Israëlische troepen zouden woedend op het incident hebben gereageerd en hevige beschietingen hebben uitgevoerd. Bij de demonstraties tegen politiegeweld vanavond in Den Haag zijn ISIS-vlaggen verboden. Zulke vlaggen zullen in beslag worden genomen. Verder mogen demonstranten hun gezicht niet bedekken. Zondag is er in Amsterdam een pro-Gaza-demonstratie. Ook dan zijn ISIS-vlaggen verboden en kleding die het gezicht bedekt. De 70 Nederlandse en Australische experts hebben voor vandaag hun werkzaamheden afgerond op de rampplek van de MH17. Alle gevonden menselijke resten worden meegenomen. Het tweede slachtoffer van de ramp met de vlucht is geïdentificeerd. Het gaat om iemand met de Nederlandse nationaliteit. Dat meldt het ministerie van Veiligheid en Justitie. Een team van meer dan 200 specialisten werkt in Hilversum aan de identificatie van de slachtoffers. Die duurt mogelijk nog maanden.
Bij een grote brand in een kaaspakhuis van melkfabriek Campina in Friesland, in Gerkesklooster, is het vuur nu geblust. Sinds dinsdag woedde daar een grote brand. De brandweer kon moeilijk bij de vuurhaarden komen en besloot om het pand gecontroleerd te laten uitbranden. Er lagen grote hoeveelheden kaas in de loods. Andere gebouwen zijn volgens de brandweer niet beschadigd. Het weer. Zon en af en toe wat bewolking. Tegen de avond kan een bui vallen. Het blijft vanavond lang warm. Minima vannacht 16 graden. Morgen begint zonnig, maar later komen er weer buien. Die kunnen stevig zijn, soms met onweer en windstoten. Het wordt morgen iets warmer dan vandaag. Dit was het NOS Journaal. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Waar had er nog dan zwemmen in Zwembad Stiens? Ja! Maar waarom naar Stiens, ma'am? Zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Van Jim het verwarmde boetebad van 28 graden en leuke attracties. Mem in bubbelbad en huid mooi op het terras. Sportcentrumgreen.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele lijfvoort. Sportcentrumgreen.nl. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Ajo, lekker slet. Bennerie de boer, goed wat en het joer. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Wiersma Tenten en Partyverhier het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Zeg op wiersmatenten.nl. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Grote en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op Meubel Superstore.nl. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kist ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Mijskepers. In Leeuwarden kist ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om uw milieu. Zorg op recycle.nl/Leeuwarden. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat wordt. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Bakboord! Voor een pensioen van Haima en Hilkema. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de pensioendealers Haima en Hilkema.
Simmer in Friesland. Met Harm Wijstra en Diana de Groot. We praten nu over de laatste wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2014. En in Rio, daar wordt ook zield. Pieter-Jan Posma en Marit Bouwmeester komen daar in actie. Dat er meer dadelijks nog in Simmer in Friesland. En dat mooi praten, dat droegen we zelfs ik op het volskip van Grauw. Want Geert van Tun, is de bemanning daar al haast? Ja man, wat kom je hem er op een prachtig moment in. Want dat scootsie van Grauw, dat leidt nou aan het volskip van de Grauwse. Bossen, blommen, vleien hier terug de lucht. Naast bij het scootsie dat zo prachtig presteert had in de Oranje 14 dagen. De kampioen is van de SKS 2014. En dat willen ze hier witte aan boord. En dus willen die mannen met alle egaars binnen hellen in. Maar de champagne vanzelf, want die zit hier achter mij klaar. Het is alweer het dwarpgrauw reert wat mij van de eigen vlucht nou. En dat scootsie dat begint nou te lezen. En dan wordt het te wiest, want ze willen hier dadelijks aan boord van dat valskip ontvangen worden terug de mensen die dat mij al die spanning in het lief van de middies volgaven. Voordat er maar voordat het scootsie maar oer de streek wie er nog absoluut geen sprake van een feeststemming. Want ze woonden het gewoon uit. Ze woonden het eerst zelf al hier Sjen in beleven. En dan weer daar de finish van dat grauwste scootsie. In het achterveld wel eens weer, maar toch meer dan genoeg. Nou, even jongen verdouwen. Wat een fantastische sfeer daar. Ik denk dat het nog heel lang onrustig blijft daar op de Snitsenmaker, het volskip. En dat er ik wel wat meer dan één glaasje champagne terug in giet. Hoe kost dat in? En ik wil wat pilsjes. Nou, dat denk ik wel. Nou, dat mag ik wel. Maar zo'n fantastisch kampioenschap. Dadelijk het Nijs uit, binnen en Boetelaan. En daarna ben ik gewoon weer om je, maar Simmer in Friesland. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Altijd een strak gazon? De kabouters doen het niet. Bij de Boerdrachten heeft u keus uit alle merken robotmaaiers. En de installatie kan volledig verzorgd worden. Robotmaaiers van de Boerdrachten. Voor uw gemak gemakkelijk geregeld. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Ja, dan altijd op de tennissen. Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Robotmaaiers voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Deboerdrachten.nl. Dambeton. Verschillende soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder Spiekerboor in Akrum. Genieten. Met verse tapas, paella, aioli, manchego-kaas bereid met echte schapenmelk of eerste klas manzanilla-olijven. De puurste producten uit Portugal en Spanje ontdek je nu bij Lidl. Genieten van de Iberische weken bij Lidl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjug op recycle.nl/Leeuwarden. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is us vak. Sjug op wiersmatenten.nl. Kom ek naar Itzinga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzinga staat voor jong, trendy en klassiek. Mathieu Klasse meubels ha, geen dan naar Itzinga.
zaterdag 2 augustus is het weer tijd voor de jaarlijks open dag van Sportclub Cambuur. Vanaf 12 uur zijn er tal van activiteiten voor jong en oud. Kun je een handtekening scoren van je favoriete speler. En speelt Sportclub Cambuur een oefenwedstrijd tegen FC Emmen. En ook dit jaar is de toegang weer helemaal gratis. Dus graag tot dan. Matteo Klasse Meubels Haar. Geen dan naar Itzinga. Itzingameubelen.nl. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. De nabestaanden van het slachtoffer zijn geïnformeerd. Mogelijk duurt het nog maanden voordat alle slachtoffers zijn geïdentificeerd. Het onderzoek naar de rampvlucht MH17 kost de politie flink wat mankracht. Volgens plaatsvervangend korpschef Ruud Bik van de Nationale Politie zijn er zo'n 750 mensen in Nederland aan het werk en 90 in Oekraïne. En die politiemensen vervullen verschillende soorten taken. Die 750 mensen in Nederland zijn vooral bezig met nabestaanden bijstaan, familierechercheurs. We hebben onder andere 100 familierechercheurs voor de nabestaanden beschikbaar. Natuurlijk ook met het hele identificatieproces wat er op dit moment in Hilversum plaatsvindt. Dat er zoveel agenten met de vliegramp bezig zijn heeft geen gevolgen voor de andere taken van de politie, zegt de korpschef. In Amsterdam is door het conflict in Gaza sprake van een groeiende spanning tussen bevolkingsgroepen.